Het is zo dat wij als gemeente Valkenburg en de Geul zijn natuurlijk ontzettend blij dat er hier in Schin op Geul een volwaardig medisch centrum is. We hebben meerdere medische centra in de gemeente Valkenburg en de Geul. We hebben streven ernaar dat dat in elke kern natuurlijk er is. Want dat is heel belangrijk. De overheid is aan het bezuinigen, is aan het decentraliseren. Taken komen meer bij de gemeente en meer moet de burger zelf oplossen. De nulde lijn, dat wil zeggen verenigingen, de kracht van mensen zelf, buurten, is heel belangrijk. Maar ook die eerste lijn is heel belangrijk. Dus de eerste lijn, daar bedoel ik mee de huisartsen, diëtisten, podotherapeuten, verloskundigen. Die zijn ontzettend belangrijk, want problematiek kan daar vaak opgelost worden en veel goedkoper opgelost worden. Zo snijdt het mes aan twee kanten. Mensen worden dichtbij geholpen en de overheid kan, want dat doen ze al, hun bezuinigingen halen. De gezondheidszorg heeft de afgelopen jaren een gigantische ontwikkeling doorgemaakt. De eerste lijn, dat wil zeggen de huisartsen, hebben er heel veel werk bij gekregen. En wat de minister ook eigenlijk wil, ook door de vergrijzing, is dat die eerste lijn, dat die huisarts een steeds belangrijker rol gaat spelen. Zodat er goede zorg dichtbij de mensen komt. Waar vroeger de huisarts ook nog alles deed, heb je tegenwoordig heel veel hulp van andere, ja, we noemen dat paramedische activiteit, zoals de fysiotherapeut, de podotherapeut, de verloskundige, de ergotherapeut. En we proberen hier met het medisch centrum om zo breed mogelijke zorg, zo dicht mogelijk bij de patiënten te krijgen. Ik ben Juliane Schoffelen, verloskundige in Valkenburg aan de Geulen en omgeving. Wij werken eigenlijk tussen Heerlen en Maastricht. Ik heb nog 2 collega's en onze vaste locatie is in Valkenburg. Maar we hebben nog verschillende locaties waar onze zwangeren naartoe komen, waaronder hier in Schin op Geul. We zijn hier vandaag op de open dag van de huisarts Dr. Oderwald. Wij werken heel nauw samen. Wij meten de steunzolen aan door middel van een 3-dimensionale scan, waarmee we uw voet eigenlijk aanmeten, en zodat u een steunzool krijgt die precies op uw voet is afgestemd. Die kunnen dan ook weer zelfstandig alles op hun voet maken. En mensen zich niet meer kunnen bukken. Of dat ze de kracht in hun vingers niet hebben. Zo schuif. Dan heb ik mijn kous aan. Met deze open dag willen we de mensen laten zien dat we er voor hun zijn. De mensen ook laten zien wat ze van ons kunnen verwachten. En om dat min of meer te vereeuwigen, hebben we een brochure samengesteld. En ik wil de brochure, het eerste exemplaar van de brochure, dan ook aanbieden namens ons allemaal aan wethouder Douwe. Hartstikke bedankt. Ik denk dat dit ook een symbool is voor de goede samenwerking die de gemeente heeft met alle medische centra in de gemeente Valkenburg en de Geul. En ik hoop echt dat voor een kern als Schin op Geul, waar toch al heel veel verdwenen is en ook nog een school dreigt te verdwijnen, dat zo'n medisch centrum er wel zal blijven. Het is heel belangrijk en ik ga er overigens ook vanuit dat de school zal blijven, maar dat is een ander verhaal.